19 oktober is het zover en dan verschijnt Battlefield 5. De franchise gaat terug naar de roots, naar de Tweede Wereldoorlog. En er is zelfs een klein vleugje Nederland te bekennen. Watching grenade! I got your back! Tom, welkom bij deze nieuwe nieuwsupdate. Hi. Battlefield 5, hij komt eraan, vet man. Ja, 19 oktober. 19 oktober. Het is zover. We gaan eindelijk weer terug naar de Tweede Wereldoorlog. Wat volgens mij is wat de meeste gamers, waar ze in ieder geval om smeken. Of ze het willen is een tweede, ja. Maar het komt er nu wel weer aan. We gaan weer terug. Gamers weten vaak niet zo goed wat ze willen, want bij Call of Duty wilden ze heel graag terug naar de Tweede Wereldoorlog. Toen waren we bij de Tweede Wereldoorlog en dat vonden mensen wel vet, maar er ook weer niet overweldigen. Maar dat komt omdat daar een heel groot nostalgisch idee achter zit. We spelen namelijk vroeger allemaal Tweede Wereldoorlog shooters. Battlefield 1942, het is notabene de roots van de serie. Ja, maar ik ben er blij mee. Ik vond de Tweede Wereldoorlog shooters waren altijd zo lekker gebalanceerd qua wapens en qua dingen. Ja, en er zijn ook iconische wapens. Ja. Weet je, een M1 Garand voelt gewoon zoveel beter dan welke volautomatische rifle je ook kan bedenken. Daarom was het ook zo tof dat in Bad Company 2 ook een M1 Garand zat. Dat was hilarisch natuurlijk. En nu gaan we dus echt weer terug. Maar ik heb het idee dat heel veel mensen een beetje problemen hebben met hoe ze nu de Tweede Wereldoorlog neerzetten. Ja, laten we dat eerst eventjes uit de weg helpen. Dit wordt geen realistische shooter, nee, denk ik. Nee, maar kijk naar die trailer en dan gaan mensen natuurlijk mensen struikelen over, oh, het is een vrouw met een prothese en er is een zwarte man, dat zie je niet in de Tweede Wereldoorlog. Nou, daar valt het een en ander over te zeggen. Maar goed, wie heeft er in een Battlefield game ooit om het realisme gestreden, weet je? Het draait om een vliegtuig uit de lucht werpen met een granaat. Op een paard zitten met een vlammenwerper. Battlefield is al jarenlang eigenlijk niet zo heel serieus meer. Nee, de omgevingen zijn gewoon het excuus om keiharde actie te laten zien en dat hoeft helemaal niet realistisch te zijn. Waarbij mij, of jou, het kleurgebruik van die trailer heel opviel. Ja. Het is veel minder gritty dan voorheen. Ja, maar ook als je kijkt naar de personages die we in die trailer zagen en ook in de concept art en dergelijke. Het is heel erg duidelijk dat ze een beetje iets meer personificatie in die game willen. Het gaat ook schijnbaar heel erg veel draaien om customization. Dat je een beetje je eigen fantasierijke Tweede Wereldoorlog ster kan gaan maken. Lijkt mij wel interessant. Ook hoe ze dat willen gaan doen met bijvoorbeeld microtransacties en hoe je dan bijvoorbeeld, weet ik veel, een nieuw pak of zo zou kunnen winnen. Of zo'n prothesearm natuurlijk. Ik wil ook wel zo'n armpje. Maar het is heel interessant dat ze dat op een hele andere manier gaan doen. Ik krijg bijna het idee alsof ze een soort van hero shooter-achtig iets willen. Dat je echt je eigen held hebt die je gaat maken. Ja, vet. Een aantal dingetjes. Geen lootboxes, geen DLC pass. In ieder geval geen season pass. Geen season pass. Dit is EA luister, denk ik, naar de kritieken van de fans op Battlefront 2. Ja, ik wou net zeggen, na Battlefront 2 moeten ze ook wel echt alles uit de kast halen om een beetje weer terug te komen met het imago. Dus ik snap wel dat ze dit doen. Ik ben alleen wel heel erg benieuwd waar alle haken en ogen zitten. Haken. Maar goed, ik ben oprecht benieuwd hoe ze dat aan willen pakken. Van wat dan hun verdienmodel is, want het lijkt me sterk dat het echt alleen die 60 euro is. Je gaat toch wel verwachten dat net als met Battlefield 1 en met 3 en 4 dat er allerlei DLC-pakketten komen of uitbreidingen die er zijn. Je gaat het net als Fortnite doen, alleen cosmetisch. Het zou kunnen. Ja, maar goed, dan mocht dat ook wel weer een hele draai in hoe Battlefield is. Ja, maar wel eerlijker. Misschien. Laatste dingetje, Battle Royale. Er is over, in de persconferentie en in de trailer wordt er niks over gerept, maar iemand van DICE hield er niet over op. Ja, er is echt een interview waarin hij zo'n beetje elke 3 minuten heeft hij wel Battle Royale dit, Battle Royale dat. Dus het is nog niet bekend of er echt een snoeiharde Battle Royale modus in gaat verschijnen. Maar ze zeggen in ieder geval wel, de gasten van DICE, die Zweden, hebben wel zoiets van, oh ja, we hebben geleerd van de Battle Royale hype. Dat ze een beetje laten weten van, nou ja, wij willen ook misschien wel het Fortnite of het PUBG succes. Nou ja, als je kijkt naar Fortnite en dat het nu allemaal wat kleurrijker is en dat je allemaal je pakje aan kan passen en zo. Misschien is dat wel wat ze bedoelen van we hebben gekeken en geleerd van Battle Royale. Ja, nou, klinkt vet. Ik heb zin in Battlefield 5, 19 oktober komt die. Wil je echt alles weten over de nieuwe Battlefield? Gamerset staat vol met content. Check ook de laatste podcast, daar hebben we een uitgebreid over de game, veel langer dan nu. En ga natuurlijk naar gamerset.nl voor al je nieuwsupdates. Dankjewel Tom. Dankjewel Peter. En tot snel. Tot op de E3 denk ik. Tot op de E3. Wow. Daar gaan we die game spelen. Zijn we nu in L.A.? Oh, jammer. Ik wou dat het zo werkte.